Goedenavond allemaal. Ik heb hier het begin gemaakt van die mooie koetsjes. En wat heb ik nu gedaan? Ik had nog deze allemaal over van de kerstkaart. En nu ga ik dat verwerken in die koetsjes. Natuurlijk, ik heb niet alle kleurtjes. Nee. Maar hier en daar zal er dan wat bling-bling tussen zitten. Nee. Die gaan een speciaal effect krijgen. En dat gaat dan ja, een speciaal effect geven. Ja. Eens eventjes wat haars. En dat laat ik erop zitten voor het plasticje, hè. Omdat het anders altijd terugvalt. En dat is eentje van 20 op 20. Dus dat zal... Ja, dat zal dus rap af zijn. En het zijn in totaal 10 kleurtjes. Mm-hmm. Want het is wat donker, hè? Ja. Dat wou ik eigenlijk zo zeggen. En die kaart die ik laat het iemand. Ja, die ga ik direct laten zien. Ja, en dat is dus onze mooie kerstman die helemaal klaar is en af om opgestuurd te worden. En Bianca, ik heb je mijn adres doorgestuurd. U zult het zo rap mogelijk, of u hebt het misschien al ontvangen ondertussen. En dan, ja, dan wacht ik vol spanning, hè, Bianca? Ja. Dus ja, u ziet, ik ben altijd bezig, hè. Inderdaad. Maar nu dacht ik, ik ga hem toch eerst... Ik heb er een opstaan, hier onder het koersje. Maar ik dacht, ik ga nu toch eerst... Die koetje en misschien nog een ander van die kleintjes en nog een paar kerstkaarten. Maar daarvoor moet ik dat niet derangeren, dat kan gewoon blijven liggen. Voilà, en je kunt dan toetsen, dat kan dan er ook voor doen dat je deze beurt. En dan, ja, als mijn kerstkaartjes dan af zijn en zo, dan kan ik terug. En dat die koetjes af zijn. En ik heb er zo veel van die kleintjes, hè, van 20 op 20. Ik heb het allemaal laten zien, hè. En er zijn er nog onderweg. Ja. Maar de ene keer komt de post met 5 pakjes. En dan komen er 2 dagen niks. en dan staan ze er weer met een heleboel. Ja. Het is een beetje... dat is moeilijk in te schatten ook. Hè. Ja, dat is moeilijk in te schatten. Dus ja. En het zijn ronde. Dus dat zijn mijn favorieten. Inderdaad. En dan met die leuke... poppetjes. Ja. Ik weet niet of dat u ermee werkt, Bianca. Maar ik heb nu Pick Me Up. Heb ik zo'n 3 pennen besteld. Die had ik normaal vandaag moeten hebben, maar, ja, maar die hebben vertraging. Die hebben vertraging. Dus misschien morgen. Mm-hmm. En dan kan ik daar ook eens van laten zien hoe dat die werkt. Inderdaad. Dus,
Bianca en alle mensen samen. Ik wens jullie gewoon een goede avond. Tot ziens. Dag. Ja.